Maar zouden er in al die wijken in de stad Groningen, of waar dan ook in Nederland, anno 2010 niet nog een paar buurtburgemeesters zijn? Mensen met een schat aan informatie. Stel nou eens dat je als buurtagent, theoretisch gesproken, 24 uur per dag in contact kan staan met die actieve bewoners van de wijk. Digitaal verbonden met de ogen en oren van de wijk. Wat mij betreft zal dat Twitter in het toekomst zijn. De ogen en oren van de politie. Ik weet dat de proef in Groningen staat op een half jaar. Ik vind dat zelf rijkelijk kort. Ik denk dat Twitter nog niet zo'n rol heeft in de samenleving dat het nu al zo waardevol kan zijn. Maar in de toekomst moet dat wel doen. Ik ben benieuwd. Dank u wel. Chris, bedankt. Je hebt eigenlijk precies gedaan wat ook jouw rol en functie is in de maatschappij. Je bent altijd heel kritisch als het gaat om het te close op elkaar zetten van politie en journalistiek. Hè? Journalistiek heeft een hele waardevolle functie in onze maatschappij om kritisch te blijven, ons bij de les te houden. En we hebben laatst even met elkaar gepraat over het begrip embedded journalist. Hè? Vreselijk, ja. Moeten we niet doen. Nee. Dus dat zijn aspecten waardoor er een integere maatschappij bestaat. Hè? Een politieorganisatie die frank en vrij maar door technologie of door gebrek aan corrigerende aspecten door het leven gaat, is een politieorganisatie die zichzelf waarschijnlijk niet in bedwang kan houden. En, de vraag is alleen wel, wie corrigeert de journalistiek? Dat doen wij weer, denk ik. Nou, ik vrees dat jullie weinig invloed hebben op geen stijl. Ja, nee, klopt. Nee, ook dat. Hè. Dus het is een boos evenwicht wat we met elkaar moeten zien te bewaken. En vooral in een enorm schuivende maatschappij moet dat allemaal opnieuw ingericht worden. Ik wil hartstikke bedanken voor je bijdrage.